Welkom STEENBOK, het is de maand van februari. De maand van februari heeft mee te maken met je ziet de waarheid van een situatie. En je recognize wat was aan de hand. Je begint te zien de waarheid over een issue. Je staat stevig in je schoenen en je staat stevig. En zoals het zegt, met de storm, de hurricane, alles dat komt, je staat stevig in je schoenen. Omdat je recognize dat, ik ken dat je komt achter iets en dan je hebt mensen die wil je, zoals het steken werken of teken praten, omdat je recognize iets, maar je gaat echt, je gezicht, je draai, je staat stevig en kom in aanraking met je vijand. En je staat op tegen deze persoon en mensen krijgen respect voor wat je hebt gedaan. Okay, dus het is een positive month. It is a positive month omdat Jupiter is in your house. This is your house, the 10th house, STEENBOK. Jupiter is in your house. Een vriend gaat jullie helpen om uit some sort of a problematic situatie uit te komen. Een vriend gaat daar echt zijn en wil daar zijn voor jou om jou een situatie te balanceren uit. Oké, dus daar kan best wel some sort of a problematic situatie in een vriend of een kennis. Deze persoon, ja, ik ken, maakt niet uit, ik ken je ziel gewoon, ik ken een vriend, een kennis, kom binnen. Heel veel van jullie zakenman dat doen zaken met maag en drum, Leo, je gaat het weggezet. En zoals als je beëindigt de contract of de overeenkomst met een ram of een maagman. Omdat je komt achter dat deze mensen zijn niet goed bezig. Ik weet niet wat de mensen hebben gedaan, maar deze mensen zijn niet goed bezig. En sommige van jullie gaan besluiten some soort van zaken af te remmen. Of een contract te verbroken met deze mensen. Oké? Nou, ik ken, ja, voor meestal van jullie zakenman, ik ken alleen een ram, oké? Ik zie dat een boodschappenpersoon gaat even een situatie goed rechtzetten. Het is as if deze boodschappenpersoon recognize, this is zeer onjust, this is oneerlijk, this is niet iets wat moet gebeurt. Het is een situatie waar iemand stapt in om te zeggen, this is over. Dus de eerste week, it's some sort of a problematic situatie. Sommige van jullie kunnen in financial, it's as if you sit in some sort of a discussie met een ram of een maag. En je recognize, nee. Weet je, je kan best wel zeggen zo, maar dit is een situatie dat moet eerder uitgezien. Deze situatie was altijd daar. Hoe is dit ontstaan? Dus dat komt op, weet je. Dus in de eerste week is as if iets wat je wordt verdrietig over, een balance komt binnen, omdat iemand gaat binnenstappen om u te helpen, of misschien jij stapt binnen om een kennis te helpen, omdat je recognize dat een kennis is either mishandeld, mentally or physically abuse within a situatie, een organisatie, een institution. En je gaat opstaan voor iemand. En met dat, je gaat echt erkennen en respect hebben. Omdat je recognize dat
sommige mensen maken gewoon misbruik van anderen. En je recognize dat als mensen niet de juiste wetenschap of wetenheid over een situatie, mensen maken misbruik van ze. En ik zie dat u gaat nou stevig in je schoenen staan zodra een problematische situatie wordt in de meest positieve manier opgelost. Okay? The STEENBOK is, as STEENBOK, as you work on a positive energy, je altijd vecht voor de underdogs. Zo noemen wij dat in Engels. Maar in Nederlands, it is so, it says, je gaat altijd uit voor de mensen die hebben niet de kennis of de know-it-all om en mensen maken misbruik van deze mensen. En ik zie heel veel STEENBOK altijd kom in de problemen om andere mensen te redden. Dat was niet van op de hoogte over een situatie. En doordat mensen maken misbruik daarvan. Oké. In de tweede week, de verdriet dat je voelt is nou over. Een maak wordt ontslagen. Moeilijkheid voor een maken. Een maag, een boodschatten en een leeuw. Omdat een boodschatten en een leeuw gaat ze rug draaien om een situatie. En daar zien wij dat ze, weet je, deze leeuw en deze boodschappen besluiten een tweeling los te laten. En daar lost de zorger op. Omdat daar is heel veel zorgen, omdat heel veel van jullie in de tweede week, de verdriet wat je voelt, weet je voelt verdriet omdat je alles malen in je ogen. En je gaat besluiten om het los te laten. En zie gewoon de kern van de waarheid over deze situatie. En acceptatie komt binnen. En daar krijg je je geluk. Soms mensen, soms wij blagen onze eigen zelf van onze geluk binnen te komen. En dit is een situatie waar je zit te malen, omdat je bent in de energie van de gehangde man. Zit te malen, maar ik ga het best wel oplossen, oké? In de derde week, some sort of a balance of a kennis komt binnen. En je gaat recognize dat a kennis is eerlijk en oprecht. En have alleen je best interest. Oké? En dit is een kennis, weet je. Het is gewoon iemand dat heeft je best interest at heart. En gaat even zorgen dat wat je vraagt, krijg je het. Omdat je mensen gaat recognize dat there was a negative sort of an energy of forces that had je financial flow geblokkeerd voor een heel lange tijd. En het is een situatie waar ik ken dat mensen zitten van jou te stelen. Je zit geld terug te betalen dat je het niet krijgt. Je ziet mensen verrekenen dingen, dat klopt niet. En je staat stevig in je schoenen en je krijgt klets, tot opeens mensen recognize dat het was niet goed. Dus de energie met de Vier van Pentacles is dat heel veel van jullie kunnen worden onderhoud genomen door een contractual overeenkomst of zo. En het is zoiets als de mensen gaan zeggen, nee, die worden uitbetaald uit zijn tijd, uit zijn uit zijn contracten. Omdat jullie was van op de hoogte wat je was aan het doen. Snap je? Dat is een situatie waar sommige van jullie dat zitten vechten. Misschien werknemer, werkgever. Situatie. All of a sudden. Je krijgt om te weten dat je wordt betaald uit je contract. Omdat die recognize dat de contract was niet opgesteld en gecreëerd in een eerlijke situatie. Dus daar, die komt achter wat een tweeling heeft gedaan.
Het kan een tweeling zijn, maar het kan iemand anders dat mastermind some sort of a contractual overeenkomst en dan probeer iets daarvan te krijgen. En is zo, het is universe levert op dat deze problemen, situatie of persoon was niet eerlijk, oké. Dus als je hebt, ja, verschil van mening met werkgever, werknemer, je win dus, omdat in de house van career, je hebt geluk, oké, in de house van career, je krijgt geluk met een situatie. En ik heb geluk met je werk, geluk met de uitvinden van iets. Maar geluk is hier met werk en career. In de derde week, some soort van moeilijkheid komt, maar een oplossing komt. De energie van de star. Waar een groep van mensen gaat instappen en help je out of problemen, omdat de groepen mensen recognize that there was some sort of a foul play. Okay, and when we praat over foul play, is dat mensen mastermind a plan en work jullie teken. En mensen nou krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Geld kunnen terugkomen in de derde week en in de laatste week, fortune, geld kunnen ook terugkomen, maar in de laatste week of ergens in de maand, sommige van jullie misschien moet een rekening gaan betalen. En de rekening heeft iets mee te maken met ik ken some sort of a reparatie in je huis. Ik ken dat iets in je huis is kapot en je moet some sort of a reparatie in je huis gaan doen, oké? Omdat ik zie de energie van de dove, dus ik ken, ja, appliance is gewoon, ja, ze Latijn, ze tijd, weet je, gereed. Dus daar moet je uitgeven aan, maar je hebt de geld om het te doen, oké? Zakenmannen, dat is in some sort of a zaak met een ram en een maag. Je gaat besluiten om hier uit te stappen. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een tweeling sprak de waarheid niet en een tweeling moet een heleboel geld even gaan teruggeven. Mensen recognize dat some sort of a bankrekening is niet voor een tweeling. Mensen hebben inzicht nou en recognize dat een tweeling sprak de waarheid niet. Dan zien wij de energie van Pair van Pentacles. Als je hebt een internetzaak of iets wat je doet op internet, het kan creëren wat financial inkomsten voor jullie. Oké, geen succes voor een groep van mensen of een tweeling, omdat mensen is nou van op de hoogte dat de tweeling had heel veel geld genomen om de valse benodigdheid. In de huis van de vierde is de house van family, dat soort van situatie. Je gaat best wel geld uitgeven, maar het is niet aan family. Het is meer aan iets in de huis dat moet gerepareerd. Oké. Dan de verdriet dat je had met vrienden is nou over. Je besluit jezelf om gewoon te beschermen van deze mensen, omdat je recognize. Het is zo dat sommige van jullie gaat gewoon je hart even dik doen. En weet je, het is zo dat ik wil niet verdriet. Ik wil geen meer verdriet. Het is zo dat sommige van jullie, en er is eigenlijk niks aan de hand, is gewoon dat sommige van jullie is zo dat iedere keer open mijn hart op, dan ik word gewoon verdriet. En weet je, is zo het oké, ik hou de mensen dat ik moet dik bij mijn ouder, maar weet je, ik sluit mijn hart bij een situatie. Het hoeft niet een relatie, ik ken some soort van vriendschap, maar je recognize dat deze karma tussen u en deze persoon is over.
88 is hier voor jullie. 88. Oké. Als we bekijken de laatste week. Heel veel van jullie rekenen. Iemand zit een rekening te pakken, maar je komt daarachter. Zoals als jullie krijgen een rekening en je denkt, ja, nee, oké, dat klopt niet. En je gaat het even bekijken en recognize, nee. Oké, dus er is een korte termijn. Alles wat mee te maken met korte termijn is niet goed. Ik zou zeggen, teken geen korte termijn contractual overeenkomst. Dus het koopt niks. Momenteel is het niet de juiste tijd om een long-term situatie in te stappen. Dus wat we betekenen is zoals een nieuw telefoon of een nieuw ding dat je moet maandelijk kan betalen. Nee, doe maar niet. Als je kan het niet kassen. Kassen, en wanneer we zeggen kassen, we gebruiken geen kassen, maar we gebruiken een debitcard. En je kan het niet betalen met debitcard, betaal het niet, oké? Laat me totdat je hebt het geld, dan kan je dat situatie of dat ding kopen. Een vriend gaat echt, vrienden en kennis blijven trouwen naar jou naartoe, oké? Weet je, de situatie is dat een vriend blijft trouwen naar jou. Maakt niet uit wat gebeurt. Een vriend blijft trouwen naar jou. Ik ken een vriend of een vriendin die blijft trouwen naar jou naartoe. Oké? Als we kijken situatie op de workfloor met een ram, geen succes voor een ram en een maag. Mensen recognize wat een ram en een maag proberen om te doen. Het is niet gelukt. In de huis, heel veel van jullie kunnen problemen hebben. Een stier gaat een tweeling ontslagen. Een stier recognize wat een tweeling heeft gedaan en gaat de tweeling ontslagen. Een tweeling moet heel veel geld even gaan teruggeven. Dus sommige van jullie dat hebben some sort of a problematic situatie. Ik ken je ex, ik ken iemand die had geld voor jou dat geld. Weet je, als we bekijken de ninth house is de huis van Jupiter. En in de huis van Jupiter, als je hulp nodig hebt en je gelooft niet in de universe, probeer het 1 keer in deze maand en je gaat zien dat het lukt. Omdat de engel van balance is hier. Als er is relatieproblemen, whatever de problemen is thuis, op de workfloor, vraag voor divine intervention, vraag de universe om hulp. En je gaat zien dat het gelukt is. Sommige mensen geloven daar niet in. Dit is de tijd om je geloof of jezelf een beetje, een teeny bit te doen over die onderkant. Gewoon vraag. Universe, dit is goed. Ik kan niet geloven dat dit is bij mij gebeurd. Hoe kan dit nou? Ik heb alles, bla bla bla. En vraag voor divine intervention. En daar ga je recognize dat the universe werkt. Oké, misschien niet op de manier dat jij wil, omdat onze boekenleider of the universe weet wat we moeten op onze pad, onze weg komen. Dus soms vragen we voor $1 million. En daar, als je bekijkt, mensen die kopen de loterijen altijd wint niet. En iemand die af en toe, ja, ik koop het. Die zijn de mensen die winnen, oké? En wanneer mensen recognize dat, dan gaat ze niet iedere week uitgeven of iedere maand uitgeven zoveel. Het is dat daar is voor bepaalde mensen, iedereen is bepaald in je leven, oké? Als je dat wil geloven of niet,
alles dat gebeurt bij jou is al opgenomen in een contract tussen u en iemand anders. En ik denk dat de maand van februari is wanneer heel veel van jullie gaat dat merken vanzelf. Raad van Fortune is in your house, STEENBOK. Dus is een geluksmaand voor jullie. Het is een maand waar geluk is daar. Gebruik die frequentie en die energie, omdat daar is zoveel geluk. En daar zijn zoveel deuren. Dat gaat open voor jullie STEENBOK mensen. Is zoiets als jullie zijn en hebben meegemaakt 9, 7 jaar, 3 jaar slecht. En all of a sudden, een onverwachte nieuwe start in februari. En dit affect mensen met carrière, mensen die was ontslagen of mensen die was slecht op de werk behandeld, like een nieuw deur van kansen komt, grijp het in en neem het. Geluk met een groep van mensen, heel veel mensen gaat respect en erkennen voor sommige van jullie STEENBOK, omdat sommige van jullie STEENBOK staan stevig in je schoenen en laten zien dat there was some sort of mismanagement, onedelijkheid, weet je, there was zoveel chaos around mensen situatie en jullie STEENBOK staan stevig in je schoenen, laten zien dat bepaalde situaties moet best wel opgelost worden. En je trekt aan de bel en mensen beginnen te kijken. En vanaf daar krijg je some soort van erkenning of weet je, mensen acknowledge en recognize dat je heeft iets. Oké? Maar it's good. It's wat je vocht voor de onedelijkheid. En daar krijg je some sort of a erkenning van. Dus succes met groep van mensen. Ik ken coworkers, ik ken vrienden, ik ken kennis, ik ken dat je gaat connecten met de groep en door de connectie met deze groep recognize Jezus. We waren of we hadden op zoek naar iemand zoiets als dit, weet je, deze persoon had wel wat, de spunk of de zes dat we zijn op zoek, oké. Nou, en nog een positive card is the world. Dames en heren, als een STEENBOK, wanneer the world is in, ook dat the world is the energy van Saturn. It is in een upright positive positie. En Saturn, the planet van Saturn that govern jullie STEENBOK, is in the house van karma. The 12th house is the house van karma. So je eind some sort of a karma waar iemand steel van jou. Dus is een situatie, soms je weet niet dat je wordt gestolen van, oké? Het kan in verschillende manieren. Ik kan mensen wel je geluk van je afpakken. Ik kan mensen is gewoon jaloers. Ik kan mensen zie je creëer iets en wil ook profiteren en geheten daarvan. Weet je, dus jij hebt je brilliant ideeën en dan mensen zien je ideeën en dan wil even gaan daarvan eten. En mensen hebben geen respect voor copyright. Niemand respect copyright. En ik vind het zo verschrikkelijk. Omdat als mensen kan echt zitten en krijgen goede ideeën. En dan andere mensen gewoon profiteren. Ik vind het zo belachelijk, weet je. En als je recognize, het is niet je ideeën. Oké, dus je kan iemand ideeën zien en verbruikt het, maar het blijft dat persoon ideeën. Dus je kan, en weet je, ik wil hier niet indiepen, maar ik snap ik voel het voor jong ondernemers die worden
gewoon de dupe geworden van grote of middelklas bedrijven waar die manipuleerde situatie dat jullie moesten gewoon je zaken dik gaan doen, dat soort van dingen. En ik zal, weet je, dat is voor heel veel eenmanszaken, dat soort van dingen. Maar maakt niet uit, deze situatie komt tot een eind voor heel veel van jullie, omdat jullie gaat even, zoiets is, een verandering komt binnen, dat kan niet meer, oké? Dus dat is goed. It is a positive month. Jullie hebben major arcana. Jullie zien de waarheid op de situatie. De mogelijkheid is daar. You recognize that there was mensen dat zit je teken te spelen. Dat komt tot een eind, oké? Dat was een groot teken spelen. Er was mensen die, zit heel veel van jullie STEENBOK mensen achteruit jouw teken te werken. En je komt daarachter. Dames en heren, het is een geluksmaand. De raad van fortune brengt geluk in je 10e huis. De 10e huis is voor jullie STEENBOK. Saturn komt binnen om een issue, een probleem te beëindigen. En Saturn is in de huis van karma. Okay, this is the house van karma, waar the house van karma is that some sort of a karmatic issue that sommige van jullie STEENBOK hadden heel lang oneerlijk spelletje dat was aan de gang is nou tot een eind gekomen. Dames en heren, ik wens je een fijne maand. 88, de derde week wordt de meest positieve week voor jullie. De maand is een maand dat is gebaseerd op geluk. Is een geluksmaand voor jou. Je gaat heel veel mensen ontmoeten. De liefde, het is meer dat je focus aan jezelf en dingen te balance. Namaste, tot de volgende keer.